Igmar. Amy? Ja? Gaat het goed met je? Ja, zeker. Hoor je mee dan? Ja, ja, je bent nu al op de radio, hoor. Oh, echt? Nee. Ja. Nee, ik hoor net van Joep, die heeft jou in het voorgesprek gesproken, dat je al 6 gin tonic op hebt. Ja, zo ongeveer, ja. Ik, ben al, ik heb net mijn 7e in laten kijken. Dus. Je weet het niet meer precies. Ja, ik denk dat jij een topkandidaat bent voor de karaokebar. Nou, kom maar op. Hoppa. Ja, bij Igmar, karaokebar. Ja, ik vind dit top. Nou, Amy, is toch leuk? Lekker 6 gin tonic. Maar hoezo drink jij op donderdagavond 6 gin tonic? Is er een feestje of doe je het gewoon zomaar? Nee, zomaar. Ik heb mijn doordeweekse weekend. Dus ja. Oh, je hebt je doordeweekse weekend. Lekker. 6 gin tonic. Ga je ook nog stappen vanavond, of dat niet? Nee, dat nog niet eens. Ik ga gewoon thuisfeestje samen met mijn huisgenootje. Lekker hoor. En dat was het eigenlijk. En waar in Nederland woon jij? Weert, Limburg. Ja. Nou, ja. Dan kunnen ze in ieder geval goed zuipen volgens mij. Dat denk ik ook wel, ja. Daar horen we er ook vanaf. Ben je er klaar voor? Ja, ik ben er klaar voor. Moet ik het spelletje nog even uitleggen of denk je dat je het wel begrijpt? Nee, ik denk dat ik het wel begrijp. Ik heb het net 3 keer uitgelegd over het telefoon van tevoren. Dus pas zingen als het afgelopen is, hè? Oké, ja, we gaan het proberen. Oké, nou. Amy, 6 gin tonic, daar ga je. Ja, dank je. You can stay under my umbrella, Ella, Ella, eh, eh. Oh, mijn parapluutje, pluutje, pluutje, pluutje. Ja, maar er is gewoon een Nederlandse versie van. Ja, nee, er is een Nederlandse versie van. Is daar een Nederlandse? Limburgs carnavalsliedje. Is daar een Limburgs carnavalsliedje van? Ja, onder mijn parapluutje. Nou, dat leren wij. Hier leren wij ook weer dingen natuurlijk. Ja, educatief programma dit. Laten we even kijken of het ook klopt of JC dat ook al en Rihanna dat ook ooit in het Nederlands denken. Joep. Nee, ja, ik vond de Nederlandse toevoeging uitmuntend creatief. Goed, hè? Hey, Amy? Ja? Je krijgt een punt erbij. Oh, yes. Ja, dat is goed. En voor ieder punt wat ik je nu ga geven, mag je weer een extra gin tonic drinken vanavond. Oké, nou, dat komt helemaal door, hoor. Nou, ja, daar maak ik wel zo niet druk over. Ja, nou, de nieuwe fles gehaald, dus dat komt helemaal goed. Oh, nou, neem even een slokkie. Oké, vooruit dan. Ja, maar geen probleem mee, hoor. Nee, dat betekent geen probleem mee, hoor, zegt ze. Ja. Ja, slokje genomen? Ja, ik heb een slokje genomen. Oké, klaar voor je tweede fragment? Ja. Daar ga je. Oké. In the house tonight. Ba-da-da-da-da-da-da-da-da. Kom niet. Nee, dat was hem wel. Oh, ja, dit was hem. Moet je nou lachen of huilen, Amy? Lachen. Oké, okay, lachen. Gelukkig. Oké, nou laat even kijken of het klopt dan. Ja. Bij het vorige moment was die 6 gin tonic echt een boost. Maar bij deze was meer een soort handicap bij het zingen. Dus ik ga je geen punten vragen. Geen punten? Nee. Geen punten? Geen punten. Nee. Ik was aan het denken aan het Limburgs nummer ervan. Van Harry en de gebroken zwiegerkut. Maar ik kwam niet op het nummer. Is overal een Limburgs nummer van? Ja, echt bijna overal. Van Harry de zwieberkut? Harry en de gebroken zwiegerkut. Harry en de gebroken zwiegerkut. Zwiegerkut. Ja, zwiegerkut is Limburgs en het Lucifer. Harry en de gebroken zweefkut. Ja, zo ongeveer. Ja, precies. Ja, nou, dat is het niet. Wil jij zo graag een carnaval? Maar ik heb eigenlijk alleen maar Brabantse carnavalsnummers. Kan je die ook of niet? Bijna. Ja, maar moeten we die proberen voor je laatste dan?
Nou, probeer maar eens. Dan zullen we eens kijken. Je kan ze bijna. Ja, okay. Bijna. Ja, ja, nou ja, we gaan het horen. Amy, de laatste. Dit is hem. Oh, ik zat met Joost in de kleuterklas. Toen al wist ik dat hij anders was. Hij huilde zijn stoere auto, pas tegen de poppen en de make-up van mijn zus. We was Joost. Ja, ik wil seks met die kale. Ja, ik wil seks met die kale. Ik wil seks met die kale. Vind ik veel. Jij denkt, ik kies gewoon een ander nummer uit. Ja, ik weet het niet. Ik ken het niet. Het hele huis boos. Ja, het hele huis is boos op je, Amy. Ja, een beetje. Beetje. Ik ken het nummer niet. Nee, nou luister even goed. Joost is anders de aard. Ja, Joost. Ja, Joost is anders geaard. Ja, nu hoor ik het. Ja. Sorry. La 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 la. Ja, dat was hem. Ja, la. Ja. Ju. Ja, ja, wat jammer. Ju, inderdaad. Oké. Okay. Amy. Ja. Ik vind je ten eerste heel grappig. Nou, dankjewel. Ten tweede vind ik je heel creatief. Ja, toch genoeg wel. Ten derde ben je volgens mij zo'n lam als een tomaat. Dus ik kan het je ook niet verwijten dat je niet helemaal het goede bent. Ja, maar Amy is echt dronken, hè? De echt. Ja. Amy? Ja. Wacht even. Stel dat je wint, Amy. Ja. Beloof je dan dat je echt alles wat je in huis hebt, nou echt alles eruit gaat gooien? Van echt, ja, niet kotsen, maar gewoon. Nee. Gewoon juichen, zeg maar. Ja, dat kan ik wel beloven. Dat kan je wel beloven. Dat je de rest van je leven flessen gin tonic aan je mond blijft zetten. Oh, dat lukt wel hoor. Ja. Okay. Nou, dan Amy, ga ik je een punt geven. Amy, je hebt gewonnen! Ja! Gefeliciteerd! Ja! Weet je überhaupt wat je gewonnen hebt? Nee! Ik heb iets gewonnen! Ja, je hebt iets gewonnen, ja, dat klopt, ja. Je wint een proefles skiën. Yay! Avondskiën!